Wat voor dag is dit voor jullie? Ja, zoals eigenlijk de wethouder ook al vertelde, een gitzwarte dag. We hadden dit al zien aankomen, maar je merkt dat als het dan daadwerkelijk wordt uitgesproken, dat het een enorme domper is, een enorme klap. Nou zijn jullie met z'n allen keihard bezig geweest om een noodplan op te zetten. Hoe wordt dat ontvangen? Dat wordt eigenlijk vanuit heel veel lagen ontzettend goed ontvangen. Dat wordt eigenlijk van de diverse lagen in de bevolking. Dat is van zeg maar gewoon de bevolking zelf. Maar ook we zien het bij de huisartsen. We zien het eigenlijk bij de politiek. Van de lokale politiek. Zien we dat juist heel enthousiast ontvangen wordt, ja. Maar dan hoor ik een Norbert Hoefsmit zeggen van... Ja, leuk dat plan van de medici. Maar ik vind het wat zwak onderbouwd. Ja, inderdaad. Het is dus ook, dat kan zijn mening zijn, inderdaad. Wij spelen het eigenlijk de bal terug. Want wij zeggen, ja, uiteindelijk heeft Norbert Hoefsmit, die eigenlijk de Nijsmellingen vertegenwoordigt, hebben 2,5 jaar de kans gehad om dit rendabel te krijgen. Dus dat is niet gelukt. Dus ik denk dat eigenlijk op dit moment er ook naar andere manieren moet worden gekeken. Ja, een van die manieren is dat jullie met een particuliere investeerder in zee willen gaan. Dat is toch wel een vrij unieke situatie dat we in Nederland eigenlijk nog niet kennen. Nee, dat kennen we niet inderdaad. Wij zitten nog steeds wel meerdere varianten te bekijken. Dus een particuliere investeerder is één mogelijkheid. Wat wij het belangrijkste vinden is dat we in de eerste instantie een enthousiaste medische staf hebben. Dus artsen en ook enthousiaste medewerkers. Nou, dat is de basis van ons plan. Zoals ik al eerder heb aangegeven is dat eigenlijk proberen wij die, zeg maar de band met Leeuwarden inniger te maken en aan te halen. Zodat je een goede samenwerking krijgt. Op het moment dat je een goede medische staf hebt die kan zeggen wij kunnen verantwoorde zorg. Dan is natuurlijk een tweede het rendabel maken. Een particuliere investeerder is heel geïnteresseerd erin en die heeft berekend dat het rendabel te maken kan. Maar dat wil nog niet per definitie zeggen dat het alleen met die partner moet. Ja, want als de Friesland zegt van wij kopen geen zorg meer in de Sionsberg, dan kan je nog zo'n mooi investeringsplan hebben, dan ben je er nog niet. Ja, daar zegt u precies het probleem. Ook het probleem dat wij zien inderdaad. Dat uiteindelijk in Nederland de zorgverzekeraar toch die macht heeft gekregen. En wij moeten dus de zorgverzekeraar proberen te overtuigen van ga nou met ons praten, ga nou met ons proberen iets moois te maken. Dan zal dat ook ten goede van jullie zijn, want mensen zullen tevreden daarmee zijn. En juist in dit gebied. Nou is het faillissement is aangevraagd, dat zal hoogstwaarschijnlijk volgende week dinsdag goedgekeurd worden. Betekent dat er een curator hier komt? Wat betekent dit voor jullie als medische staf? Ja, dat zal betekenen dat een curator er komt. Ik ben natuurlijk geen expert op dat gebied, wat er precies dan gaat gebeuren. Het belangrijkste is dat wij eigenlijk de zorg proberen te leveren die nodig is. Dus zolang de deuren open zijn en mensen die zorg nodig hebben, staan wij daar klaar voor. Maar ja, je moet op een gegeven moment wel een gebouw hebben en als de deuren dicht gaan, kunnen wij die zorg niet meer leveren. Ja. Hoe lang kan het wat jullie betreft duren voordat jullie zeggen van nou, we geven de moed op? Ja, dat is heel moeilijk te voorspellen inderdaad. Dat ligt of de mogelijkheden zijn. Uiteindelijk natuurlijk, als op het moment dat de boel failliet is, dan staan alle salarissen stil. En je weet dat dat natuurlijk niet heel lang door kan duren. Mensen zijn hier wel heel bereid om een overbruggingsperiode door te werken. Om in eerste instantie te zeggen continuatie van die zorg. Ja, ze zijn heel bereid om offers te leveren, laat ik het zo zeggen. Maar ook bij jullie als artsen moet er natuurlijk brood op de plank komen. Er moet ook brood op de plank komen inderdaad. Ik moet zeggen dat dat op dit moment niet mijn voornaamste zorg is. Ik wil de patiënten hier helpen. Ik wil een mooi plan maken zodat mensen toch in de toekomst duurzaam hier naartoe kunnen gaan. En ook een klein ziekenhuis kan bewijzen dat ze heel mooie zorg leveren. Tot slot, waar komt die grote passie van de medische staf vandaan om zich op zo'n gepassioneerde manier in te zetten voor dit hele kleine ziekenhuis? Omdat je eigenlijk wordt gestimuleerd door de bevolking hier. Als ik zie ik zelf kom als arts uit Midden-Nederland. Ik heb in hele grote ziekenhuizen gewerkt, ook in kleinere ziekenhuizen. Ik moet zeggen, het is een hele prettige populatie mensen waarmee je te maken krijgt. Mensen die inderdaad echt heel blij zijn met de zorg die je levert. Ja, dat stimuleert zo enorm. Dat is eigenlijk de basis van je werk, dat je plezierig met je mensen omgaat. En dat geeft ons enorm veel stimulans om hier wat neer te zetten. Want als wij hadden gedacht, ja, de mensen willen de zorg hier niet door ons geleverd hebben, dan zou ik hier niet staan. Ik wens jullie heel veel succes bij jullie strijd. Oké, bedankt.